alsjeblieft de terugkeren naar de stuur weer vastmaken en dat in verband met de turbulentie door het verkeersleiding waarschuwen er nog meer zit aan te komen. Ladies and gentlemen, please return to your seat, fasten your seat belt. Just encountering some turbulence and traffic control informed us that some more turbulence is coming up. Thank you. In de tussentijd kan ik alvast berichten dat het weer in de hoofdstad nog steeds winderig is. Temperatuur 9 graden. Nog is het droog, de regen komt pas van middag. Morgen wordt het dan weer een mooie dag. Het zonneschijn. Wij gaan straks landen op de poortbaan in de zuidelijke richting. En dan verwachten wij over 25 minuten te zijn. Ik wens je een fijne verblijf voor de laatste minuten en straks een hele fijne zondagmiddag in Amsterdam. Ladies and gentlemen, also to give some flight information, you know, ED descent just past Brussels, proceeding towards Antwerp and Rotterdam, from where we proceed straight for landing in southerly direction Amsterdam Schiphol Airport. It's still a strong wind blowing in Amsterdam. The temperature is plus 9 degrees centigrade. However, it's at the moment dry, but there is some rain expected this afternoon. But tomorrow it will be a very nice day in Amsterdam. I wish you now a pleasant stay for the last minutes here on board and later on a nice Sunday afternoon. And if you stay in Amsterdam, a very nice Sunday there. Otherwise, if you travel further, safe flight to your destination. Goodbye. Take your seats.
ahí seguramente nuestro avión. Es el primero de ahí, seguramente nuestro avión. ¿En qué compañía vamos? Delta. Delta. Delta KLM. Ahora que estas son las alas. ¿Habrá que velocidad? Sí, no. 50, menos de 50 kilómetros por hora. ¿Qué es la pista, no? No. No, no. Dames en heren, welkom in Amsterdam. Wilt blijven zitten tot de richting van sturing pas wordt uitgedaan. Denk bij het vliegtuig persoonlijke eigendom in de stoel staat in de bagagebakken. Wij maken content bij de opening van de bagagebak aan de bagage uit kan vallen. Wij nemen afscheid van u. Namens KLM, Skype en partners hartelijk dank en graag tot ziens. Ladies and gentlemen, welcome to Amsterdam. Please be seated until the fasten seatbelt signs have been switched off. And remember to move any personal belongings from the seat pockets into overhead bins before leaving the aircraft. Please be careful not with the luggage bins, hand luggage could fall out. We'd like to say goodbye now on behalf of KLM Skype and partners. Thank you for flying with us and hope to see you again on board. Tendrás que coger tu cámara, Martín. Sí. ¿Para qué vas tú? ¿Hay algún vuelo que sea de 2 días? ¿Qué dices? ¿Algún vuelo que sea de 2 días? ¿O de 1? Aquí está la India. ¿Y aquí hasta la isla cuánto tiempo es? 12 horas. Kerrico, het is aansluit.